Goeie. De museummaand hadden we west en dat weer vanzelfs een succes. Friesen ben namelijk krek soms tegen grenzers. Als we in de vergezing kennen, dan pas gaan we erheen. En takken meer komen we weer, want we hebben hier nogal wat musea hier. En we krijgen altijd meer. Het wordt misschien net officiële museum, maar de doen niet van langs zwaar en hopen vanzelfs wel dat er meer mensen in zijn kerken komen om naar het altaar waar zijn oude stingen uit de 12e eeuw voor kregen had. In die tijd wien de lui net onderste boppen van de stien. Dus waar die letter een droppel. En nog letter de morgen waarop je geen pisje koen in het pishokje uit de preekje te dreig weer. Ze hadden die maske stien uit het depot van het Fries Museum hellen. Wel vreemd dat ze daar nou een glasplaat doorheen lijn hadden, omdat een omvallende kopje koffie opslurpt worden zo door die stien. Dat er een paar honderd hier geen onpis is, dat is blijkbaar net slim. Wij moeten us verliezen roeken kennen. Nou, dat moeten ik in de Epema-stade in Isbrechten. Zo'n de 13e eeuw is dat het huis van de Friese adel en het moet nou het museum worden voor portretkunst. En de tuin van Roodbaard, die moet stezenplanten opsmieten en die moeten we vanzelfs ik roeken. Dan vonden we op een zouder van het oude gemeentehuis in Balk op hem zelfs ik al een museum, 2 grote piers worden. En daarmee moeten de slettemers in de tijd de koppen van de vetkopers afslaan hebben. Nou, die komen vanzelfs ik in het heen. Misschien mij we dan wel bezieken of we met die 2 handen zo'n zwart hanteren kennen en daarmee de hollen van uw vijanden aan te slaan. Dat zou wat wezen. We leven blijkbaar op het heden in een tijd van hulp meer omdenken voor uw verliezen. Misschien wel omdat we u in de Joodse tijd net echt thuis vielen. Nou, en dan is het goed om tegen jezelf te komen en in het verliezen te doeken, want dat wordt lekker nooit meer oors als dat het weer. Maar tegelijk maar we hier in Friesland wel zorg dragen dat je enkel maar museum je te kennen als het echt weerde had.